Ik zie alleen maar mooie dingen natuurlijk. Eindeloos veel mogelijkheden. Dus straks is het weer de kunst om dat te gaan beperken tot een paar schilderijen. Het begon al voordat we wegvoeren. Een paar meiden die een zeilboot optakelden. En ik denk van, daar kan ik ook, misschien ook wel wat mee gaan doen. Dat is één ding wat ik van tevoren nooit bedacht had. Maar goed, en dan verder kom je in dat landschap. Ik ben altijd landschap aan het maken eigenlijk. En in andere landschappen dan dit hier. Dan kom je uit Oost-Groningen en dan heb je niet zulke landschappen. En en daar kan ik ook van alles mee gaan doen. Ik weet bij God nog niet wat. Het is ook mogelijk dat ik schilderijen maak met meer lucht erop dan het landschap. Dat is best nog mogelijk. Ja. Maar is het vandaag een dag voor mooie luchten voor u? Het is nou weer een beetje erg licht, maar zo net was het veel donkerder en dreigende wolken en zo. En dat is wel prachtig dan. Dan gaat mijn hart ook even een stukje harder kloppen.